Leuk dat je kijkt naar de eerste video van de SGP voor de gemeenteraadsverkiezingen van 2022. Allereerst wil ik even een hartelijk applaus voor de nieuwe elektrische auto van de SGP. De komende tijd krijg ik de eer om erin te rijden. En zo dragen we tegelijkertijd ons steentje bij aan een duurzame Veenendaal. De komende tijd hoop ik ook 6 verschillende kandidaten van de SGP Veenendaal te spreken. En vandaag is de eerste kandidaat aan de beurt, namelijk Dick Bot, fractievoorzitter van de SGP Veenendaal. Wat balen, die kan ik niet opladen. Ja, dat is een tegenvaller, hè? Ja. Dat is een tegenvaller. Ja, dat onderstreept ook wel het belang, hè, om in de komende jaren heel veel energie te stoppen in een goed oplaadnetwerk. En er zijn natuurlijk heel veel mensen die kunnen dat gewoon voor de deur doen, omdat ze een oprit hebben of een carport of wat dan ook. Maar juist deze openbare laadplaatsen voor mensen in appartementen zijn dus echt een belangrijke gemeentelijke opgave. Ja, want hoe kijkt eigenlijk de SGP tegen duurzaamheid aan? Ja, het is voor ons echt een heel aangelegen thema. En natuurlijk omdat wij de opdracht van God hebben om deze aarde niet alleen vol te bouwen, maar ook te bewaren. En dat zit in een aantal dingen. Dat zit in nadenken over fossiele brandstoffen, bewust omgaan met autorijden natuurlijk, zeker als je niet elektrisch rijdt. Maar dat zit ook in deze wijk heel mooi verwerkt. Dit is een totaal aardgasloze wijk. Er staat hier een centrale van Devo en daar wordt gestookt en die warmte die gaat naar alle huizen, naar alle appartementen toe. En wij hebben als SGP dat altijd heel erg toegejuicht en gezegd van dat moeten we doen. Daarom doen we dat niet alleen in dit deel, maar hebben we dat ook gedaan in de Veenderij waar nu gebouwd wordt. En willen we dat ook heel graag in Groenpoort, het stuk wat nog ontwikkeld moet worden. En juist als je nieuw bouwt, dan heb je de kans om het gelijk goed te doen. Kijk, als je bestaande bebouwing hebt, al die wijken in Veenendaal waar je huizen al tientallen jaren staan, dan is het een hele dure opgave om je huis te verduurzamen. Dat is bijna niet te betalen. En daar willen we ook heel nuchter mee omgaan. Als je de kans hebt, dan moet je je huis verduurzamen, dan moet je aan je isolatie denken. Maar we gaan niet mensen dwingen om nu tienduizenden euro's in hun huis te stoppen om het te verduurzamen. En ja, het allerbelangrijkste en ook eigenlijk het allermakkelijkst, ga bewuster om met je energie. Gebruik gewoon minder, dan hoef je ook minder op te wekken. Ja, want hier krijgt eigenlijk het bouwen in vertrouwen krijgt best wel een letterlijke betekenis. Hoe kijkt de SGP tegen de bouwontwikkelingen aan in Veenendaal Oost? Ja, nou, we zijn heel erg blij dat de ruimte hier is om te bouwen, want we hebben heel hard woningen nodig. Dat blijkt ook wel, hè. We moeten hier... Ja, in deze regio duizenden huizen bijgebouwd worden de komende jaren. Dus we zijn heel blij dat we daar ook ons steentje aan bij kunnen dragen. Tegelijkertijd zie je natuurlijk wel, we staan hier op de Brink in Veenendaal Oost, eigenlijk het hart van de wijk, dat een wijk in ontwikkeling, een nieuwe wijk, ook heel aantrekkelijk is. Veel mensen trekt. Nou, dat komt door ons winkelcentrum, dat komt door de scholen, dat komt natuurlijk door de huizen die erbij komen. En dat geeft ook wel problemen. En dat baart ons ook wel zorgen. Dat horen we ook van heel veel mensen in deze wijk. Die eigenlijk zeggen van ja, één ingang in de wijk. Nog meer huizen die erbij gaan komen. Nog meer winkelend publiek. Allemaal heel erg mooi. Maar hoe komen we die wijk nog in en uit? Nou, dat is een hele reële zorg. En die herkennen wij ook. Nou, en als je dan zou vragen wat is daar de oplossing voor, dan is dat best wel ingewikkeld. Dat is niet zomaar één ding, maar dat is een scala aan zaken. Dat is bijvoorbeeld de aandacht die we vragen voor toch nog een tweede ontsluiting. Of voor een veel beter functionerende rotonde. Want daar gaat heel veel mis natuurlijk en die wordt heel inefficiënt gebruikt. Maar ook wel, we hebben veel gesproken over de scholen. Bijna de helft van alle leerlingen komt van buiten de wijk naar school. Nou, dat is een compliment voor de scholen, die trekken veel leerlingen. Maar die leerlingen moeten ook gebracht worden, die moeten gehaald worden. En met name op die tijden zie je toch wel een behoorlijk lange file. Soms wel zelfs tot hier ongeveer. Oh, ja. En wat ons betreft komt er ook niet nog een nieuwe school in Veenendaal Oost. Want dat zou het probleem alleen maar vergroten. En is het heel erg belangrijk dat we juist aan de andere kant van de rondweg zorgen voor goede huisvesting voor onze leerlingen. Ja, dat dit gedeelte dan echt wel gewoon apart blijft. Ja, want dit is echt wel vol. Mm-hmm. En we weten allemaal dat die rondweg natuurlijk wel aangepakt gaat worden de komende jaren. Maar dat gaat nog wel 5-6 jaar duren. Ja, en tot die tijd slipt het gewoon dicht. Ja. En dat is vooral voor de bewoners hier natuurlijk best wel een zorg. Ja, ik wil je heel hartelijk danken voor dit gesprek.
Volgende week zijn we weer met een nieuwe kandidaat in een nieuwe wijk met een nieuwe video. Dus kijk dan zeker en bedankt voor het kijken.